Dames en heren, bijzonder hartelijk welkom bij Rivierenland in Zaken. We zijn op locatie, helemaal in Neder-Betuwe. We zitten in Ochten en zijn daar te gast in het Nationaal Fruitpark. We hebben twee mooie onderwerpen. Allereerst gaan we praten over fruitrijk en de haalbaarheid daarvan. En we gaan praten over de pensioenen, want daar is het een en ander voor de ondernemers aan de hand. Dit zijn de onderwerpen in Rivierenland in Zaken. De eerste gast aan tafel is de heer Willem-Jan Stegeman. En ja, de gebruikelijke vraag is natuurlijk, Willem-Jan, bijzonder hartelijk welkom. Je bent van de regio Rivierenland, maar even over onze kaart en ons uitzendgebied. Waar kom je vandaan? Ik heb zelf de afgelopen 20 jaar in Culemborg gewoond, met een klein uitstapje de afgelopen 2 jaar in Alphen aan de Rijn. Dus ik ben weer terug in het rivierengebied. Mooi. Je bent eigenlijk niet nieuw in de regio? Nee, ruim 20 jaar woonachtig in het rivierengebied eigenlijk. En u bent een royaal mens, want u begint namens regio Rivierenland onmiddellijk te delen. Want het onderwerp wat we gaan bespreken is, er wordt zo'n 30.000 euro subsidie uitgegeven. En dat behelst een onderzoek naar de haalbaarheid van fruitpark fase 2. Nou, als we daarover praten, dan mogen we wel stellen dat er eerst een fruitpark fase 1 is. Moet ik dat zien als een soort vooronderzoek? Ja, dat mag u zo zien. Maar eerst eventjes ingaand op het genereus mens. De regio Rivierenland is natuurlijk een samenwerking van 10 gemeenten, dus het is gelukkig niet mijn geld, maar het is echt een besluit van alle bestuurders in de hele regio, 10 gemeenten samen die de regio op de kaart willen zetten. En dan kom ik op uw vraag. Fase 1 was van wij willen de regio op de kaart zetten op het gebied van recreatie, toerisme, agribusiness en logistiek en transport. Die speerpunten hebben we als regio gekozen. En er is dus gebrainstormd in fase 1. Wat zouden we nou kunnen doen op het gebied van agribusiness in combinatie met toerisme? En daar is het project Fruitrijk uit naar voren gekomen. Nou, dan heb je met een hoop mensen op initiatief overigens van Uiterwaarde en het Regionaal Bureau voor Toerisme die ideeën naar boven gebracht. En dan is het punt van ja, de overheid moet zoiets niet willen. De overheid moet het misschien aanjagen, maar het is een ondernemer die moet geloven in dit project. Ja, want dat even over is fase 2. Het is een heel lang antwoord, complimenten daarvoor. Vaak na 90 seconden ben ik het al een beetje kwijt. Mijn vraag is eigenlijk heel concreet. Je gaat 90.000 of je gaat 30.000 euro uitgeven. Ja. Dat is een groot bedrag. Er is al een vooronderzoek geweest. Is er in dat vooronderzoek dan niet duidelijk geweest, er is draagvlak al voldoende om het te doen? Waarom dan alsnog een onderzoek wat geld kost? Nou, omdat het vooronderzoek fase 1 zich echt gericht heeft op welke ideeën zijn er. Dat is dus ook geen groots gebeuren geweest. Het echte haalbaarheidsonderzoek is fase 2. En fase 2 gaat dus echt kijken en ja, dat is veel geld. Maar wij gaan ook wat vragen. Wij gaan vragen aan ondernemers, als men erin gelooft, om te investeren. Zodat de regio of de gemeente het niet op dat moment nog moeten doen. Goed, we gaan snel door. Is er behoefte aan iets dergelijks? We zitten hier in het Nationaal Fruitpark. U zou denken van er is al voldoende. Wat vinden de ondernemers ervan? Nou, dat mag het haalbaarheidsonderzoek natuurlijk gaan aantonen. Maar we hebben natuurlijk heel veel contact met ondernemers. Ook in de voorfase, ook via het Regionaal Bureau voor Toerisme, waar ook ondernemers in het bestuur zitten. Dus dat is al een samenwerking met ondernemers. Er is de wens en de ambitie van het gebied, ook van ondernemers uit het gebied, is om de recreatie en toerisme beter op de kaart te zetten. Meer overnachtingsmogelijkheden, meer variatie. En veel ondernemers hebben het idee dat er te weinig aanbod is, bijvoorbeeld om mensen lang in het gebied te houden. Ja. En dan komt dus de vraag, wat moet je dan aanbieden wat aansluit bij de behoeften van onze inwoners? Ja. Kunt u al een paar ondernemers noemen die er op zeker aan mee gaan werken? Of is dat nee, dat kan ik niet en dat zou ik ook niet doen, want dat zou te vroeg zijn. Want het kan natuurlijk best zijn dat een ondernemer die op voorhand enthousiast is, merkt al gaande het onderzoek dat het toch niet zijn core business wordt, maar iemand anders wel. En dan zou je verwachtingen wekken, dat doe ik niet. Oké, maar u bent interim? Ja. Met andere woorden, het is nog niet definitief of u blijft zitten. Of kunt u al aangeven hoe lang u blijft zitten? En gaat u dan ook straks de definitieve besluitvorming daaromtrent nog meemaken? Nou, de secretaris is gelukkig dienend aan de organisatie. Het bestuur, wat bestaat uit leden van colleges van burgemeester en wethouders van alle 10 gemeenten, die besluiten uiteindelijk. Dus of ik interim ben of niet, dat maakt voor de voortgang van het project niks uit. Ik zorg er alleen voor
dat het onderzoek in dit geval ook alleen maar gefinancierd wordt. Ja. Want het wordt uitgevoerd door een onafhankelijk bureau. En de besluitvormingsprocessen, als er een uitkomst is, dat is allemaal geborgd door mij of mijn opvolger. Het bracht er allemaal uit, zeker de diplomatiek. Maar u heeft natuurlijk zelf ook een voorkeur. U zegt zelf dat u heeft uw roots ook in Culemborg. Dus met andere woorden, wat is uw persoonlijke voorkeur? Waar zou het eventueel moeten komen? Het is de vraag of het één attractiepark zou moeten worden, om dat woord er maar te gebruiken, want dat hoeft geen attractiepark te zijn. Het kan ook een samenwerking zijn tussen meerdere recreatieondernemers en meer op meerdere plekken. Maar ik heb geen voorkeur waar het moet komen. Daar waar een ondernemer commerciële kansen ziet, levert de meeste kans op dat het een succes wordt. Ja. En dat kan een ondernemer vaak beter inschatten dan een overheid. Okay. Want we vinden alle tien dat wij de beste gemeente van het riviergebied hebben. Kijk, dat is allemaal heel mooi. U bent ingevlogen. Hè? Ja. Ilona heeft afscheid genomen. Dat houdt in, u heeft het dossier ook overgenomen. Denkt u zelf, onafhankelijk, dat het levensvatbaar is wat hier gebeurt? Ik denk dat er absoluut kans is als we gaan kijken naar wat mensen besteden aan recreatie en toerisme. En als we naar het kenmerk van het gebied kijken, dat het mogelijk is om in dit gebied de recreatie en toerisme een boost te geven met een attractiepark vind ik een verkeerd woord. Met iets wat de combinatie maakt van agribusiness en vermaak. En dat leidt tot meer overnachting. Ik ben ervan overtuigd dat dit gedeelte van Nederland een witte vlek is. Wij gaan het meemaken. Wanneer is de besluitvorming ten aanzien van de afronding van het onderzoek? De onderzoek moet rond de jaarwisseling afgerond zijn. En gelukkig kan ons bestuur dan vrij kort daarna de conclusies neerleggen. En dan bent u er nog? En dan ben ik er nog. Goed, dan nodigen we ons nog uit om eens even te horen wat het resultaat is van het onderzoek. En of we het inderdaad nog een nieuwe fruitbeleving krijgen. Mag ik u bedanken voor uw aanwezigheid? Graag gedaan. Prinsjesdag 2016. Wat betekent dat voor de ondernemer? Aan tafel heb ik een fiscalist en een specialist die daarover gaat praten. Want we hebben het vooral over ondernemers en ondernemers en hebben een pensioen. En met een pensioen is er al 20 jaar eigenlijk niet heel veel duidelijkheid. Zeg ik dat goed, Martin? Klopt. Vanaf 1994 is pensioenwetgeving in beweging en worden ondernemers jaar op jaar geconfronteerd met andere maatregelen. Zowel voor werknemers, maar zeker ook voor hunzelf. En al die wijzigingen, ja, het lijkt me dat voor een adviseur altijd een hele goede zaak is. Want dat geeft een hoop adviseurschap en dat betekent een hoop werk. En dat betekent ook voor jullie een hoop verdiensten. Of klopt. Ik ontken dat niet, dat wij afgelopen jaren altijd veel werk hebben gehad aan pensioenen voor cliënten. Alleen het heeft zich wel vertaald de laatste jaren tot ergernis bij klanten. Dat er weer wat wijzigen in de pensioenen. Ze moeten weer wat aanpassen, ze moeten weer nieuwe overeenkomsten maken. Ja. En dat brengt kosten met zich mee. En dat... Maar nu staat er een nieuwe regeling op stapel. Daar kun je wat over vertellen. Ja, de staatssecretaris heeft er toch wel een poosje over gedaan om met een brief te komen in juli afgelopen jaar. En uiteindelijk is nu met Prinsjesdag een wetsvoorstel gemaakt waarin de ondernemer die zijn pensioen in de BV heeft opgebouwd, een keuze krijgt om ermee te stoppen en op een andere manier ermee verder te gaan. En wat houdt die wijziging dan in? Die wijziging houdt in dat het meest rigoureus is, hij kan zelfs afkopen. Dus hij kan zeggen van opgebouwde pensioen in mijn vennootschap laat ik aan mezelf uitkeren. Uiteraard moet hij dan daar volledig inkomstenbelasting over betalen. Veel? Dat is in absolute bedragen altijd veel. Ja. Maar in relatieve bedragen is er mooi het voordeel volgend jaar dat er 34,5% van de uitkering wordt niet belast. Oké. Dus belastingheffing vindt maar plaats over een kleine 2/3 van de uitkering. Dus als je dan gaat relatief uitrekenen hoeveel belasting betaald wordt, is het wel heel aantrekkelijk. Kan het heel aantrekkelijk zijn. Dus hoe meer geld je hebt, hoe meer je oplettend moet zijn om te zorgen dat het goed terecht komt. Ja. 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 Ben je er zoveel voorstander van voor deze wijziging nu? Zeg je van, dat hadden ze al jaren eerder moeten doen. Ja. Ja, de wijziging zal een hoop onduidelijkheid die er nu is met betrekking tot die pensioenen in de eigen BV oplossen. Ja. En mensen die er vanaf willen, kunnen er vanaf nu. Dat kon nooit. Dat was absoluut onmogelijk.
En die kunnen er nu vanaf. En je praat dan steeds over mensen die een BV hebben. Dat zullen wel directeur grote aandeelhouders zijn en dat soort dingen. Maar je hebt ook een heleboel mensen met eenmansbedrijven of de ouderwetse firma onder naam, zogezegd. Ja. Wat verandert er voor die ondernemers? Niet veel, want de regeling die nu komt bij de DGA's, bij de mensen met een BV, die wordt vergelijkbaar met de regeling die zelfstandige ondernemers hebben. Dus je krijgt een soort aftrek op je inkomen. Bij zelfstandige ondernemers noem je dat fiscale oudersreserve. En in de BV wordt er nu ook iets soortgelijk mogelijk. Ja, er is natuurlijk een heleboel gedoe over die pensioenen, hè, in zijn algemeenheid. Omdat iedereen zegt, ja, de pensioen wordt in de toekomst allemaal steeds lager. Terwijl er miljoenen of miljarden in de pot zitten. Is daar nog een advies voor los te laten? Dat je zegt van, nou, kijk, je kan je geld op dit moment bij wijze van spreken beter gaan beleggen of weer gaan investeren dan bij wijze van spreken in een pensioenvoorziening stoppen. Het staat los van wat er nu gebeurt met de wetswijziging, want die hebben puur betrekking op de pensioenen die in eigen beheer worden opgebouwd. En dat heeft eigenlijk niets te maken met de gelden die belegd worden. Als je het hebt over waar je geld moet beleggen, als eerste is dat voor een ondernemer in zijn eigen onderneming. Want daar kan hij het meeste verdienen. Dus dat is een goed advies eigenlijk, beleggen in je eigen onderneming. En als je inderdaad gaat sparen, dan is op dit moment een spaarrekening is niet meer de meest voor de hand liggende mogelijkheid. Dus je zult op andere manieren moeten investeren. Dus de ondernemer moet zich goed laten voorlichten. En door de mindere wijzigingen krijgt de ondernemer ook aan zijn accountant minder kosten. Dat laatste, dat klopt. Dat is inderdaad zo. Het is die laatste actie die nu gaat plaatsvinden naar aanleiding van de wetswijziging, die zal nog aanzienlijk zijn voor ondernemers. Want er zitten natuurlijk allerlei vereisten aan, administratief, je moet het overeenkomen. Maar dat zal ook de laatste keer zijn voor veel ondernemers, dat er over het pensioen eigenlijk in hun ogen gezeurd wordt. We gaan het volgen. Bedankt voor de uitleg. Graag gedaan. Dit was Rivierenland in Zaken. We weten alles over regio Rivierenland en de toekomstige ontwikkelingen op toeristisch gebied. En natuurlijk alles over de pensioenen. We blijven op de hoogte en u kunt ons blijven volgen op www.rivierenlandinzaken.nl. Dank voor uw aandacht. Tot de volgende keer.